Ga je nu weer iets heel nieuws voor ons doen? Wat ga je doen? Sorry? Porcupine Tree. Oké, dat wordt wel oordop in. Ik had al wat leuke dingetjes gezien op je cv. Die pak ik er even bij. Misschien moet ik dat voortaan in één keer doen. Even kijken, je hebt deze zomervakantie met Cees Zuiderwijk 3 dagen mogen drummen. Dat was vet. Is dat een drumliedaagse dan? Wauw. En dan, hoe was dat? Heel vet, hè? En 3 dagen lang drummen, alleen maar drummen? Was je er niet knettergek van? Nee, ik ook niet. Ja, ik snap het wel, ik zou het ook doen, maar de andere mensen misschien 3 dagen drummen? Hey, Porcupine Tree, als jij er klaar voor bent en het geluid is klaar voor, dan zeg ik heel veel succes, Tom. Oh, nou, tof.
best goed, Tom. Allemaal vreemde, tussen aanhalingstekens, vreemde maatsoorten en alles. Hartstikke knap, man. Ging het lekker? Beetje lekker. Ja, meer dan genoeg, toch? Hartstikke goed. Dames en heren, Tom, dank je. We gaan alweer beginnen met de laatste van deze afdeling.